Ik zal je vertellen, in eerste instantie schrok ik ervan, want er stier in de kranten. Moest bij een beeld bepalend iets. Nou, dat is de molen natuurlijk. En er moest een laan van Heerenbjem richting molen. Nou, toen ben ik wel even bang geweest, maar gelukkig wie dat al heel snel aan komt. En ja, het heeft mij verbaasd hoeveel mensen in de bouw komen. Ja, had het druk West? Ik denk dat we stellen kunnen dat we ten opzichte van vorig jaar een verdubbeling van de aantal bezoekers hebben. We gaan nu tot de 8000 bezoekers in. Ja. En hoe weet je nou dat het te krijgen had met die fontein? We hebben een heel hoop publiek. Dat is wel grappig. Even gechargeerd. Mensen op leeftijd. Ian van Twaan heeft een camera bij zich. Die maakt foto's van de fontein. Vervolgens juist de molen draaien. Binnen cultuurliefhebbers. En ze komen binnen. En tuurlijk gaat het hier om de molen. Mensen krijgen rondleiding. Mensen krijgen uitleg. We zijn ontzegend. Maar het is stevast de vraag van, en wat is de mooiste fontein? Het is net alleen nog de fontein die erbij kwam is. Die is hier volle meer gebeurd. Wat zijn nog meer redenen dat het beter gaat als in het verleden? Nou, ik moet heel eerlijk zeggen, we hebben onze eigen PR heel goed gedaan. Manet Seffinga die heeft mij vregen om te komen bij de grote musea van de Zuidwesthoeken. Dus de achtertuin van Amsterdam hoort net op bij het Woudegemaal bij de Ausluitdijk. Wij hebben oerlishond met Woudegemaal, het Museum van de Ausluitdijk, het Kazemattenmuseum, Fries Scheepvaartmuseum. Wij mochten daar maar dan. Gewoon een bespreking, maar Futtendaus doelgericht. En wij hebben alle adressen mailings bij elkaar gegooid. We hebben gezamenlijk folderactie dienen. We hebben het dubbel aantal folders verzetten van vorig hier. En dat heeft echt vertuten dienen. We hielden een versnippering van de VVV's. Iedereen voor zijn eigen. Gelukkig voor u het men vorig jaar beslist, jongens, samen op weg. Bij wijze van. Er is nog één grote gidsituun van de Zuidwesthoeken. Wij hier in oors een versplintering van het aantal advertenties. Nou hebben we een pagina grote advertentie in één blad zitten. En ja, daar hebben wij profijt van. Maar zonder de mensen hier net wijzen om die advertenties te lezen, ja, daar heb je nog niks aan. En het is gewoon, wij liften maar op het succes van culturele hoofdstad. We liften maar op het succes van de fontein. En ja, daar hebben we echt baat bij.